Fort, mijn Esther. Je gaat naar de zoekerij in een bad, Joet. Ja, we hebben 2 famkes uit van huis en die gaan hier naar Noordwest. Nou, we zijn dan maar eens even zien hoe het hier vroeger zo'n beetje om het tag hier. En dat woont ze wel. Op de camping. Lelystad helemaal. Lelystad, ja. Dus het komt flink uit de buurt, hè? En is het de eerste keer dat u hier bent? Nou, En, hier wel. Ja, hier zijn we nog nooit geweest. Dus, maar mijn nicht woont in Moddergat, dus wij waren op bezoek in Moddergat. Dus zodoende zochten we wat leuks te doen. Hè? We zijn eerst naar Ezonstad geweest, even kijken. En vandaag zochten we ook iets leuks te doen. We dachten, nou, dan gaan we even kijken waar de sigorij vandaan komt en waar het allemaal voor gebruikt wordt.